En daar heb je de uitslag, dames en heren. Winnaar van de Belgische selectie voor het 34e Eurovisie Songfestival wordt Ingeborg. Met het liedje Door de Wind. Ze komt vanuit de kamer waar al onze artiesten in spanning zaten te wachten. Mag ik erop vragen? Natuurlijk. Want we willen haar hier ontvangen met applaus. Ingeborg gaat naar Lausanne. Ingeborg en Stef, hè? Want Stef Bos heeft het liedje geschreven. Van harte gefeliciteerd. En we hebben een bloemetje voor jullie. Proficiat, Stef. Alsjeblieft, dat mag ik overhandigen. Je bent zo kalm. Ja. Je kunt het niet geloven. Nee. Nee, dat heeft nog even een tijd nodig. Het arrangement is van Roland Verloven, die we zeker en vast willen vernoemen. En zoals dat past op een finale van een songfestival, wij duimen met z'n allen voor 6 mei. Ik hoop dat je heel goed kunt voorbereiden. En wij nemen afscheid met nog een allerlaatste keer dat winnende liedje, Lausanne. Toi, toi, toi en proficiat. Ingeborg. Pak ze maar mee en let ze op het podium. Mag je best doen. Door de wind, door de regen, dwars door alles, door alles heen. Ik zie je voor me, met mijn ogen dicht. Ik kan je voelen, met mijn hart op slot. Ik hoor je praten, maar je bent er niet. Je bent er niet. En ik voel me verloren.